Zaken hier wat kregen in de brievenbus. Ik denk van iedereen dit het shitslagje. Wat denk je? Ja. Tekenen en knutsel hoeft van jou niet zo nodig. Dat was net echt van knutselen, hè? Ik wil waar ik nog knutselen zagen. Was? Oh, Hildo. Ja, Hildo helpt even. Dank je, Vanke. Dank je. Dank je, Vanke. Een girafzaken. Ah, goeie. Een naaie dij. En hij vlog. Een naaie dij. Een naaie vlog. Ik zit hier met Zaken, Jara en Hildo. En ik wil als eerste even chillen wat er juist in de brievenbus zit. Zaken, let er even chillen. Wat is familie? Zaken hier wat kregen. Voetbal. Zaken hier wat kregen in de brievenbus. Ik denk van iedereen dit het shitslagje. Wat denk je? Ja. Tweede keer al, hè? Oh, wauw, hadden ze op het terrein. Ja, dat was zelf een zaak. Elke kantje. Vaarzaken Thomas van Jente Thomas. Nou, had zelf het waren nummers die heen. Wat zei ze dan? Dank je wel. Dank je boe. En wat lijkt je nog meer? Ik had nog het eerste bestuur. Dus we zullen eens even met zaken beschermen. Wat het al hierin staat. Dus Groep 2. groep 2. Even zien. Het leukste van afgelopen schooljaar was in het kasteel spelen, staat hier. Ja. Ja. Ik ben trots op mijn vlinder die ik heb gevouwen. Oh, is dat die? Oh, ik let hem nog even een keer zien, jongens. Ik let hem nog even zien. Ik vind hem echt heel mooi. Die vlinder. Ja. In de volgende groep wil ik graag leren, nog beter leren lezen. Ja, krijg zo goed als Jara. Ja, Jara krijgt ze mooi lezen, hè? Ik ben een keier omdat ik iemand hielp die viel met voetbal. Oh, wie er hier vallen? Waar wie er vallen? Ik liet die vallen, maar ik hoop me. Ik ben die prongelijk en Die toen zei van ze... Vief, ik skopte hem in de buik. Oh, nee toch! Dat ik kan moet de net. bal pakken. Ik die prongelijk. Ja. Oh, en toen zei ze van sorry en toen had ze me door Rijn geholpen. Zei je het, hè? Een ongelukje kan gebeuren, maar... Dit ben ik. Ja, dit ben ik. Dit ben ik. Oh. In de klas ben je altijd bij Ties te vinden. Maar als het een keer anders uitkomt, is dat geen probleem. Je kan met iedereen goed overweg. Vooral met Ties. Vooral met Ties. Spelen en werken. Het liefst speel je in de bouwhoek. Je moet je er soms toe zetten, maar ook tijdens het rekenen en taalcircuit doe je goed je best. Tekenen en knutsel hoeft van jou niet zo nodig. Dat was net echt van knutselen, hè? Ik wil waar ik nog knutselen zagen. Maar dat vind ik wel leuk. Dan is mijn Jara is leuk. Oké, goed. Soms vind ik dat wel leuk. Ja. Rekenen. Je kan al heel ver tellen. Je kan ook sommetjes maken met behulp van je vingers. Je overziet hoeveelheden in één keer en kan handig in groepjes tellen. Nou, hier krijg je echt nog toevallig. Ik heb groepjes van draaien tellen. Ja, hier krijg ik maar jaren dingen, hè, maar de stokjes. Draaien plus draaien plus draaien, heel de draaien erbij. Taal. Je kent veel letters, kan woorden hakken en plakken. Je bent dan ook al begonnen met het leren lezen. Woorden die we bij het thema gebruiken, gebruik je actief. Je kunt goed schakelen van Fries naar Nederlands en andersom. Toppie. Beweging. Als er een bal bij komt kijken, ben jij blij. Heel herkenbaar, zaken en de bal. En als we naar het speellokaal gaan, wil jij toch ook graag nog even een potje kunnen voetballen buiten. Gelukkig lukt dat bijna altijd en kan jij je energie dan lekker kwijt. Maar je stelt graag voetballen, hè? Ja. Tijdens de lessen doe je altijd goed mee. Je wil altijd graag laten weten dat je het antwoord weet. Want dat weet je altijd. Maar je vindt het dan wel lastig om op je beurt te wachten. Je bent echt toe aan een nieuwe uitdaging, groep 3. Oh, maar eens naar groep 3. Nou, laat me eens kapot, maar eens naar groep 3. Als je met me aan even wat centjes pakken, dan krijg je toch wat leuks keertje. Oh, krijg je toch lekker koekje van die grote nicht. Echt een mega grote haal. Lekker, meid. Dan staat echt een mega grote hollen. Ja, daar past wel een mega groot koekje in, toch? Ik hier het idee om onder zaken in Hoogslaper een soort theaterke te meidje. Een soort, soort van poppenkast. Dus dan kun je dienstje stichten en dan hier, dan hebben we echt ons eigen theater. Hoe vind je dat? Maar ja, in dat theater met de popjes. En dan maatje we stokjes. Op het stokje doen we maatje we popjes. En dan doen we aan het spelen met die popjes. Ja. Ja? En je mag zelf weten wat voor popjes. Ik kan het een keer doen. Ja, dat is een gedien. Dus ik kan niet mooi hiepen en dicht. Ja. Is het een echt theater? Ja. Ik ga je helpen. Dan maken we het dicht aan en dan gaan we een beetje met het stokje er doorheen
eerste. Dat ken ik nog, dat we het gediend erachter houden. Maar we gaan maar even zien. Maar dan eerst even wat bouwen. Ja. Dat ze hem net zeggen, dat we hem net zeggen, maar de stokjes alleen nog. Maar met mij dan? Ik help je mij. Ik help mij. Dus we gaan even naar wat knutselen. Ik heb boekjes met tekeningetjes die moet knippen maaien. Maar je mag ook zelf wat knutselen, een popke of een beestje. Ja. Ja? Oké. Zaken dat een trekkermaatje. En Jara een vlinder. Ah, leuk. Ik ga je stiftjes, dus ik heb maar kleuren staan. Ik heb green. Green. En mijn gaat aan snakkie maatje. Mijn zal eerst heel door even moeten afstoen hebben. Maar het is de mooie. Oh, ik ben er wel eens te mooi voor. Ik denk die maar de zon. Die is te mooi, hè? Oh, dat is er iets jongens. Ja. Oh jee. Dan plakken we die eraan erop, toch? Ja, ik heb wel, jongen. Tante had wel plakken, dan plakken we de aanstaan erop. Helemaal niks. Oh, als toen er je een lekkere bende van makkeren. Maar de jongens is zo leuk. Oh ja, hopjes vla. Oh ja, hopjes. Ja. Ja, tante is dat gedoog. net. Nee, dat jerk echt heel vaak. Bedankt Hilda, wat leuk. Heeft je zo lekker een truc maken? Dat is mooi. Oh. Ja. Stel je voor dat ik niks te doen ha. Ja. Een mooi oproemje. Mami, ik maak je een sangria trekker. Oeh, en John Deere. Green trekker. Wat voor kleur vaak zaken? Ries. Ja, dat is een case. Ja. Ik kijk een Die case. is echt wel mooi, hè? Ik denk dat een vliegtuigmaatje. Maar ik hoef het toch eigenlijk maar in te maken. Ik maak het zelf weer ontvallen. Ja, maar zelf is een volstap. Als het er niet in genoeg is, het mij dat echt. Dan moet je zin meer. Juf, je wil gelijk op knutselen, hè? Juf weet ik alles, hé. Maak zo het eentje. Oeh, zeg eens een keer aan de kant leden. Litsa boef. Maak zo de trekker even kleren. En dan maak je met mijn jaar nog een pilletje aan een toneelstukje dan. Kist toen allemaal vast even daar wat oproem je daar aan. Des watje. Dat een goed idee? Ja. Oké. Even zien. Zaken die heel je makken. Welke is er Maar die maken? is er net helemaal af, maar sommige trekkers ben ik wit. Ja, sommige trekkers ben ik bobiet. Dat is het. Tadaa! En ja, die heb je makken? Ja, een vlinder. Een vlinder. En ik ben bezig met een bus. Oké, we gaan oren stapjes onderaan. Hilda. Hallo. Hildo helpt van de Rijn in de drup. Hast du een stakje? Ja. En wat hast du hier van ding? Vliegtuig? Vliegtuig. Check weer naar nu helpen. Reiziger vliegtuig. Een reizigersvliegtuig. Ietsje eronder. Ja, zo. Ja, perfect. Super. Nou, maar eens proberen. Ja. En dan heb je Sa. Sa? Ja, dan mag je hem zo horen. Maar zelf de verkeerde kantje. Dus je de meeste aan de goede kant. Ja. Trolloft. Gaan we al draaien. Is een westpinselje. Doen we nou deze. Een stakje. Maak eens een draai. Draai maar eens op, maar misschien. Oeh, die had wel een beetje zo'n gek nekje. Misschien hier we beter het stakje wat heen dan bij deze. Zullen we dat doen? Ja, want die Volgens dan valt het zo dubbel. Die hoeft echt net Dat te is vliegen. een beetje zielig. Die hoeft echt net te vliegen. Nee, doe hem even los. Oh, Hildo. Ja, Hildo helpt even. Dank je, Vanke. Dank Vanke. Dank je, Vanke. Vanke. Oh, pak ze het zakje. Tja, Hildo, dat ik maar. Ja, ze had hem. Hallo. Hallo. Ja, schoolbus. De schoolbus van de haag. Een scroll. Tja. Het wordt een junglebus, zei je hem toch? Ja, mijn trekker. Maar mami kan je een beetje skaten. De trekker. Super. De trekker en Olifant. aap. Dat weten ze toch? Ja. Dan maken we nou het theatermeidje. Het theater, een meidje onder die bed. Ja, maar mijn kinderen maken niet op. Ja, nog even. Nou, we gaan al even een soort van 2 stoeltjes naar weer dan zetten. En dan kunnen grientjes dicht. Zo. Nou is het theater sluiten. Ja. En dan zijn ze theater hier. En dan kun je hem daar achter mooi zitten. En dan zet je hem mooi op het tafel. Dan heb ik zo'n tafeltjes daarop. En dan maak je hem hollen netje. En dan maak je mezelf een verhaaltje Maar het is bedenken. lastig om al je tegelijk. Dat ken ik. Het kan maar 2 tegelijk beet horen. Maar ondertussen Eén of steeds 2. even die zaken wat we dan samen. Oh, ja. Dat is een verrassing, dus wie doen we de camera even uit. Maar ons bij het theaterstuk, want het weer de jungle, hè? Ja. Naar de jungle. Het theaterstuk heet Naar de Jungle. Op vakantie naar Afrika. Begin de show. Brum, brum, brum. Ik lijk wel eens een vakantie naar Afrika. In het noorden van Nederland. Je
je mij wel leuk praten. Oh, een olifant, wat leuk. Doe ik een stuk op praten, ja, hè? Ja, maar dat is net van wat zaken zeggen, maar. Heb het al niks? Broem, broem, broem. Broem, broem, broem. Hoe steek dat? Ik bedoel... Ik weet niet meer. Een giraafzaken. Giraffe. Giraffe. Oh, vlinderbus doe jij leuk. Oh, oh, ah, ah, oh, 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 oh. Oeh, een aapte! Komt er ook weer waarom naar Nederland? Ja. Hey, Boe, wist je weg? Ja, Hoe weet je in Afrika? Hoe heet het in Afrika? leuk. Ik heb die jongen. Ja, dat klopt. Hey, Afrika red. Applaus voor jezelf! Kom maar, Wally en Freddy. Een boering even voor jezelf. Ja, lekker boering. Oh, daar is even een boering. Ja, toppie. Hey, bedankt. Doei. Nou, zaken en jaren worden natuurlijk ook leuk. Dus je moet dat toch van de andere kant uit zeggen, hè? Dus nou maar dik. Zaten. Zo, jongens. Hij krijgt schiefjes. Ja, zo kunnen we delen. Oké. Ja, dat kan hem wel. Maakt het al een stukje weer? Dat is de reden. Ja, dan zo zoek je een beetje, tik. Ja, beetje. Ja, ik ben Tempel. Ik weet wel wat. Oh, vertel. In de dierentuin. Dat is een goeie. Ja. In Afrika maar in de Nee, dierentuin. bij Squallenrijsken, want die bus. Ja, dan was squallenreisje in de dierentuin. Maar dan... Ben je Clifford? In een oorlogen. Echt nog. Dan de haak naar het vliegtuig. Oké. Nou, Ja. komt-ie. Oké. Juf! Ben je klaar voor schoolreisje? Ja! Zit je erin in de bus? Ja! Tuba, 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 tuba. Tuba, tuba, ja, ik ben pisje! Oh, nou, even pisje. Snel pisje. Ja. Tuba, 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 tuba. Juf! Ben je er haast? Ja, we binden bijna. We binden bijna, maar nog net. Ja, we binden! Yay! En hier de squallenreisje langs de giraffen. En dan heb je een baby giraffe gebeuren. Mam, where is my mommy? En hier is een mooie vlindertuin. En als laatste gaan ze langs de aapjes. En ze gaan weer om naar huis. Diepe. Yes! Ja, ik ben misselijk. Oh, hier was een poetsje. Diepe. En toen weer in de bandjes werd dus. Maar het allerleukste vonden ze werd op de borkerij behind. En op vakantie in het vliegtuig. Einde verhaal. Nou, we gaan hartstikke leuk knutselen. We gaan een heel mooi hoe noem je het? Theater maken. En de bandjes gaan hele mooie plaatjes maken. Ik heb ze nog net al in je beet. Nee, dat niks. Hartstikke met 2 handen, hè. En zaken hier natuurlijk zien rapport. Die is super goed weer. En hij mij ook een groep treien. En zaken hier een mooie tekening kregen van Ajax, hè. Ja. Dus hartstikke mooi. Hey, ik zou zeggen, vond je het een leuke